Ja, en als eerste gast heb ik hier Ramon Hendricks en hij is van het bedrijf Energeniaal. En Energeniaal is een bedrijf wat aan de keukentafel is ontstaan door energiebezuinigingen die thuis werden toegepast. En toen dacht je, die ga ik ook voor derden faciliteren. Dat klopt toch, of niet? Klopt helemaal, ja. Welkom, Ramon. Dankjewel. Ramon, je hebt ook een IT-bedrijf, maar daarvoor zit je nu hier. Je hebt een tweede, een jong bedrijf, Energeniaal. Vertel, wat is Energeniaal? Energeniaal is een bedrijf dat wij zijn begonnen omdat wij zagen dat er ook zelf uit ervaringen konden besparen op energie. En wat wij zelf wouden doen, zeg maar, die duurzaamheid, en dat is eigenlijk de focus van Energeniaal, duurzaamheid. Ja. Die wouden wij ook bij andere mensen toepassen. En wie is wij? Mijn vrouw en ik. En we hebben inmiddels ook vandaag weer een nieuw iemand aangenomen die parttime ons assisteert. En in totaal zijn we met een 7-tal mensen. Nou, dat klinkt hartstikke goed, want wanneer zijn jullie begonnen met het bedrijf? 11/11/11. 11/11/11. Dat was toch... dat doet mij heel erg goed, die datum. Ja. Maar hoe is dat begonnen? Want ja, in mijn aankondiging zei ik al, aan de keukentafel. Wat moet ik me daarbij voorstellen? Jij en je vrouw zit aan tafel en dan? Ja, nou, ik ben IT'er. Mijn vrouw is reliability specialist van oorsprong. Die is helemaal in de cijfertjes. En we hadden een hoog energieverbruik en geen idee waar het vandaan kwam. En dus ga je kijken van waar komt het dan vandaan? En zo is eigenlijk Energeniaal ook begonnen. We zijn op zoek gegaan naar iets om stroom te kunnen meten. Ja. Waar gaat nou energie heen? En zo zijn we bij een Engels product gekomen en uiteindelijk hebben zij ons gevraagd om importeur te worden. Want waar ging bij jullie die energie naartoe dan? Onder andere het open tropische visaquarium. Aha. En dat vreet energie dus? Dat vreet enorm veel energie. Maar het aquarium is er nog wel? Nee, dat is er niet meer. En van het een kwam het ander. Ja. En je bent met dat Engels product begonnen en toen? Ja. Dus eigenlijk heel veel ervaring opgedaan met andere zaken en ook heel veel vragen gekregen van mensen. Het is een product wat energie kan meten, maar wel onafhankelijk is van de energiemaatschappij. Dus het maakt niet uit bij wie je zit, welke meter je hebt, het werkt altijd. En zo hebben we eigenlijk onze diensten uitgebreid, waarin wij nu een hele duurzaamheidsroute hebben en mensen helpen verduurzamen. En hoe ziet die route eruit? Kun je dat in het kort vertellen? In het kort is het bewustzijn creëren, meten, een stukje advies. Dat kan heel eenvoudig zijn door bijvoorbeeld te zeggen van doe de koffie in een thermoskan in plaats van op het warmhoutplaatje, tot een volledige energiescan. Dan een stukje besparing op bijvoorbeeld warmte. Vaak is de eerste stap een isolatie waar wij helemaal niks in doen, maar wat wel een logische stap is. Dan besparen op elektra en dan eigenlijk het geoptimaliseerde verbruik kun je dan opwekken door middel van zonnepanelen. En wat moet ik dan aan denken, zo'n besparing, wat levert dat op jaarbasis ongeveer op? Wat bespaar je? 10-15% op je energierekening alleen al door monitoring. Als je daar ook nog dingen op gaat doen, dan kan het wel oplopen tot 40-50%. Ja, want die monitoring, dat is belangrijk, hè? Bewustwording door monitoring, kan ik ook lezen op jouw internetsite. Hoe ziet dat er dan uit? Is dat puur dat apparaatje wat geplaatst wordt? Ja, dus een kastje, dat sluit je aan in de meter, in de meterkast. En die doet elke 5-6 seconden stuurt die nieuwe informatie. Dus maak jij een 100 watt lamp aan, dan zie je dus ook binnen een paar seconden op een display in de keukentafel, of waar je dat ook neerzet, dat er 100 watt aan is gegaan, maar ook wat dat gaat kosten op het moment dat je die niet uitmaakt. En dat zorgt voor een stukje bewustwording. Ja, maar dat is stap 1, die bewustwording. Ja. En dat is mooi, dat hebben die mensen. En dan kom jij. Ja, dat eerste stap is eigenlijk al wat wij doen. En dan komen wij met een stukje advies waarin we zeggen, wat voor acties kunnen er genomen worden. Dat kan een stukje ledverlichting zijn, dat zijn wij ook. En dat kan een stukje zonnepanelen zijn. En ik zeg altijd voor de grap bij mensen, wij willen eigenlijk zo min mogelijk zonnepanelen plaatsen. Omdat wij eerst het energieverbruik willen minimaliseren. Daar sta ik toch een klein beetje van te kijken, want... we hebben hier al heel wat mensen gehad die zonnepanelen aan het promoten zijn. En jij zegt juist, wacht, eerst even een andere stap. Ja, dat klopt. Want waar verliezen mensen nou echt heel veel energie? Gewoon, heb je wat eenvoudige tips voor ons? Ja hoor, vaak een vijverpomp. Die staat ook in de winter aan. UV-filter staat ook 's nachts aan. Terwijl dat zo met een tijdschakelaar ertussen al een heleboel kan besparen. Koelkast van oma. Iedereen kent het wel. Op een gegeven moment oma gaat een keer dood. En die koelkast die er staat is ideaal. Maar voor feestje en partij denken mensen, zet ik in de garage neer. Koelkast is 15 jaar oud. Het freon is versleten. Dus die pomp die draait 24 uur per dag. Ja.
zo'n koelkast kan er voor €300 stroom verbruiken op jaarbasis. Nou ja, en voor die €300 heb je ook een nieuwe koelkast en dan heb je hem ook nog vol met bier ook. Nou, kijk eens aan. Dat is een mooie tip. Waar kunnen mensen jou eigenlijk vinden? Nou, we hebben gewoon een bedrijf in Merslo. Daar hebben wij een loods met kantoor, met onze voorraad en dergelijke. Maar ook op onze website energeniaal.nl. Daar staan ook tips. We publiceren regelmatig blogs met informatie waar mensen zelf mee aan de slag kunnen. En wie zijn jouw klanten? Zijn dat vooral particulieren of bedrijven of een mix daarvan? Een mix daarvan. Veel particulieren, bedrijven ook. Bijvoorbeeld een garagebedrijf waar we nou alle ledverlichting of alle lampen door ledverlichting vervangen. Maar ook multifunctionele centra. Recent hebben we nou het multifunctioneel centrum in het Veulen hebben wij voorzien van zonnepanelen. Ja. Laatste vraag, we gaan afronden. Waarom moeten alle kijkers die dit programma zien zich bij jou melden? Omdat wij meedenken in plaats van zoveel mogelijk zonnepanelen te verkopen. Nou, ik hoop dat heel veel mensen zich melden en dat je lekker kan meedenken. Dank je wel. Ja.